Welkom op de nieuwe e-learning site van Voorstar. U hebt ingelogd op onze website en daarbij heeft u dus ingelogd als beginner. Als het solliciteren zo gemakkelijk zou zijn als de meeste mensen denken, dan zou het voor werkzoekenden heel makkelijk moeten zijn om aan een baan te komen. Helaas is dat dus niet het geval. Betekent dus dat op het moment dat u de beslissing neemt om een baan te gaan zoeken en te vinden, dat u dus een plan moet opstellen. Een plan die u dus zou moeten leiden naar succes. Vandaag gaan wij het daar even over hebben met elkaar. We gaan vandaag met u een proces bespreken die u in staat stelt om in 7 stappen van werkzoekende naar werknemer te gaan. Dit proces vindt plaats in 7 stappen. Iedere stap zal dus in een afzonderlijke training worden behandeld. Dat betekent dat u straks, nadat u dus de inleiding hebt gehoord, kunt u dus zelf klikken op de stap die u dus op dit moment wilt trainen. We gaan vandaag met u een proces bespreken die u in staat stelt om in 7 stappen van werkzoekende naar werknemer te gaan. 1. Sollicitatiestappenplan. Stap 2. Vacaturebronnen raadplegen. Stap 3. Vacatureanalyse. Stap 4. Telefonisch solliciteren. Stap 5 is het schrijven van een sollicitatiebrief en een curriculum vitae. Stap 6 is het bellen om te informeren naar status quo. En stap 7 is het sollicitatiegesprek op zich. Training 1. Sollicitatiestappenplan. Indien u lukraak gaat solliciteren zonder een gedegen plan, dan bent u dus niets anders dan een schip die de haven verlaat zonder bestemming, met als gevolg dat je overal terechtkomt, met uitzondering van de plek waar je echt had willen zijn. Dit stappenplan wordt uitvoerig besproken gedurende deze training. Training 2. Vacaturebronnen raadplegen. Werkzoekenden staren zich soms blind op het internet als enige bron voor vacatures, terwijl er om hun heen talloze andere mogelijkheden zijn om aan vacatures te komen. In deze training wordt daar uitgebreid over gesproken. Training 3. Vacatureanalyse. Indien men verzakt om een vacature goed door te lezen, zal men als gevolg daarvan een sollicitatiebrief opstellen die de plank helemaal misstraat. Om dit te voorkomen dient men iedere vacature te analyseren. In training 3 wordt daar tot in details naar gekeken. Training 4. Telefonisch solliciteren. De naam zorgt voor enige verwarring, want in principe is telefonisch solliciteren bedoeld om meer informatie los te krijgen van het bedrijf in kwestie. In deze training wordt veel aandacht besteed aan telefoonetiketten en aan de juiste structuur van het gesprek. Training 5. Sollicitatiebrief en curriculum vitae. Wat dien je wel en wat dien je dus niet te vermelden in je brief en je cv. In training 5 wordt uitvoerig gekeken naar de juiste formaat en dat je brief en cv aansluiten op de wensen en eisen die vermeld staan in de vacature. Training 6. Bellen naar status quo. Nadat je je brief en je cv verstuurd hebt, dien je een wachtperiode in te stellen. Indien je je brief en je cv via de mail hebt verstuurd, dan wacht je 24 uur op een reactie. Krijg je die niet, dan dien je na die 24 uur de telefoon te pakken en het bedrijf te bellen. Indien je per post je brief en je cv hebt verstuurd, dan wacht je 14 dagen. Bij geen reactie pak je de telefoon en je belt naar het desbetreffend bedrijf. En u zou me terugbellen.
Training 6 behandelt de modus van bellen en het verkrijgen van een gunstig antwoord. Training 7. Het sollicitatiegesprek. Hallo, goedemorgen. Op het moment dat je uitgenodigd wordt voor een sollicitatiegesprek, dien je je goed voor te bereiden. Je krijgt maar 1 kans om een goede eerste indruk te maken. Training 7 behandelt het sollicitatiegesprek waarbij gekeken wordt naar structuur en te verrichten handelingen.